We staan hier bij meestersmid Sven de Lang. Die zit in de ambachtelijke route met zijn ambacht het smeedwerk. Sven, kun jij iets vertellen over de ontstaansgeschiedenis van het smeden? Ik weet dat het in ieder geval heel oud is. Echt al sinds dat mensen ontdekten dat ze metalen uit de grond konden halen en dat samen konden smelten. Ja, dat heb je het echt over duizenden jaren terug. En dan maakten ze al van brons en van ijzer maakten ze voorwerpen. En dat proces is natuurlijk steeds sneller gegaan. En nou ja, goed, het is wel een hoop veranderd, maar de basis is hetzelfde eigenlijk. Dus, ja. Het begon een beetje met kunst, maar daar werden ook wapens van gemaakt. Uiteraard, ja. Ja, dat is toch materiaal wat je kan kleien, noem ik het altijd. Je kan het plastisch vervormen en nou ja, daar kan je natuurlijk van alles van maken. Ja. Hoe is het bij jou ontstaan? Ik ben er eigenlijk met toeval ingerold. Ik deed eerst een opleiding voor instrumentmaker, voor artsen, chirurgen. En nou ja, daar was mijn wiskunde niet al te sterk. Dus toen ben ik met heel veel geluk bij een smederij terechtgekomen in het midden van Nederland. En daar heb ik 7 jaar gewerkt. En daarna naar Frankrijk gegaan. Daar verder mijn opleiding gedaan. Maar dat is een beetje de weg hoe ik er ingerold ben. Dus die opleiding in Frankrijk was ook wel pittig? Het was een pittige, maar hele mooie opleiding. Ja. Dus daar leer je echt de fijne kneepjes van het vak. En kunstgeschiedenis en stijlen leren. En de praktijk. En het siersmeden? Ja, echt Franse stijl siersmeden. Dus je moest ook niet wagen om een andere stijl te gaan smeden dan de echte Franse Lodewijk-stijlen. Want dat was not done. Jij bent als enige Nederlandse smid bij de Art Restorers Association. Hoe kom je daar zo tussen? Ja, daar ben ik ingerold. Ik ben naar bijeenkomsten geweest van hun. En zodoende hebben ze gekeken wat voor een opleiding ik heb gedaan. En mijn interesse voor het restaureren van objecten. En dat gaat dan wel verder dan echt hekwerken restaureren, maar ook meer het conserveren van oude metalen stukken. Hoe ben jij zo bij de ambachtelijke route gekomen? Ja, een beetje een domme vraag, maar zo hier in jouw ambacht. Maar hoe kom je er zo bij? Ja, ik denk dat ze mij geroken hebben vanuit de straat. Als mensen aan een ambacht denken, dan denken ze ook al gauw aan een smid natuurlijk. Ja. Dus wat dat betreft is het wel logisch. We zijn met de club bij me langsgekomen en vroeg of ik daar aan mee wou doen. Vanzelfsprekend natuurlijk, ja. Heb jij voor toeristen die de ambachtelijke route volgen iets speciaals in petto? Ik weet dat er op de app wat vragen zijn omtrent het pand, wat speurdingetjes. En voor mensen die interesse hebben, doe ik altijd de deuren open. Dus. Ja. En heb jij nog iets speciaals in petto voor de Hanzedagen? De Hanzedagen zijn wij geopend. We zijn hier aan het werk. En, ik weet dat dit dan het kunstblok is eigenlijk van de Hanzedagen. Ja. En, er gebeurt hier van alles voor de deur. Dus ook samen het huis de kunsten. En ik weet dat er ook een stoommachine komt te staan. En, Men kan gewoon naar binnen lopen en genieten van noeste arbeid. Ik moet even kijken hoe druk het echt gaat worden. En of ik dan echt dat het beperkt blijft misschien tot aan de deur. Maar dan moet ik even zien. Want ze hebben het nogal over veel mensen die komen. Dus. Er worden er een paar duizend verwacht, ja. Ja, precies. Denk je dat jouw beroep over 100 jaar nog bestaat? Ik zeg altijd ja. Ik denk het stuk gevoel wat je in een materiaal kan brengen, dat is denk ik moeilijker met een computer of met een machine te doen. En het is toch vormgeving en een gevoel voor hoe bepaalde dingen lopen. En een hek wat wij maken, daar zit echt wat meer leven in. Dus dat die machinaal gedraaid is of zo. Dat sowieso, ja. Maar inderdaad, het smeden. En goed, je ziet inderdaad, elke hamerslag zit in het materiaal. Dus, Nou zie ik hier achter mij een heleboel hoefijzers hangen. Heb je dat ook onder de knie? Sowieso, de hoefijzers. Maar Ik weet hoe een hoefijzer, hoe ik die moet smeden. Maar je kan hem er niet aanbrengen? Nee, ik... Dat is een vak apart. Ja, dat is echt een vak apart. Dat
daar is echt een speciale opleiding voor. En dan heb je eigenlijk meer kennis van het paard nodig dan van het smeden. Dus nee. Ik ga hier met plezier nog even rondkijken. Dankjewel voor je uitleg. En ik wens je heel veel succes verder. Dankjewel. Graag gedaan.